Lieder, komt gewoon een nieuwe Call of Duty uit dit jaar. God, nou, de Gio, dat had je toch echt niet verwacht, of wel? Ja, oké, nee, eventjes serieus. Iedereen zag dat aankomen, maar wat je misschien niet zag aankomen, is dat deze Call of Duty niet normaal geflipt gaat zijn. Ja, dat zei je de laatste 6 jaar ook en ik werd altijd teleurgesteld, maar ik zweer het u, deze Call of Duty gaat het worden. Ik bedoel, check gewoon deze multiplayer gameplay. Deze gameplay is trouwens niet van mij, heb ik gewoon gestolen van andere YouTubers, want ik heb het spel nog niet gespeeld. Maar wat, yo, dit is hoe Call of Duty eruit ziet in mijn natte dromen. Gewoon helemaal perfect. Het gaat eigenlijk een beetje de realistischere kant op, een beetje Battlefield-achtig. Er is eigenlijk bullet drop, dus niet dat uw kogels gelijk onrealistische laserstralen vliegen. Nee, die zakken na een paar honderd meter. De snipen gaat niet normaal geflipt zijn. Wow, yo. De punten die je tevoorschijn ziet komen op je scherm als je iemand killt, zijn eindelijk terug in het geel zoals het hoort in Call of Duty. En ik zweer het u, door de gele punten alleen al gaat dit de beste Call of Duty ooit worden. Ik zweer het u. Er is ook een nuke. Als je 25 kills haalt, kun je gewoon een atoombom lanceren. Wow, niet normaal geflipt. Ik kan echt niet wachten. En ja, ik heb hier een puist op mijn kop. Sorry, ik ben ook gewoon nog maar een puber. Ik heb af en toe imperfecties. Het Creta Class systeem is ook gewoon helemaal veranderd. Nu heb je de Gunsmith. En in die Gunsmith kun je gewoon 3988 miljoen verschillende attachments op je wapen zetten. Je kunt het echt volledig customizen, volledig aanpassen. Als je bijvoorbeeld een AK-47 hebt, die kun je gewoon hup, pats, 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 van alles aan veranderen. En dan wordt het gewoon een ander wapen. Bijvoorbeeld de AK-74U. Dat is gewoon niet normaal geflipt. En ik heb denk ik nu net in mijn broek gepist van het enthousiasme. Als deze game uitkomt, ik ga het niet normaal veel spelen. Gewoon 24/7. Gedurende de eerste 2 weken of zo, daarna ben ik het beu gespeeld. Maar hey, alsnog, het gaat een geflipt spel zijn. En aangezien de nieuwe Call of Duty meer op Battlefield gaat lijken dan op Call of Duty zelf, leek deze Battlefield mij gewoon het perfecte spelletje om eventjes terug mijn skills op te warmen voordat de nieuwe Call of Duty Modern Warfare gaat uitkomen. Daar is er nog eentje. Let's go. 2 kills al meteen. Lekker. En daar staat er eentje op mij te mikken. Nee. Ai, ai, ai. Er staan er 3. Ik zie 3 koppen. Nog eens 2 kills erbij. Even bukken. Even nog eens hopzakje medkitje placeren. En die kerel staat in vuur. Dat is jammer, maar ik ben helemaal in leven. Ik ga gewoon doorlopen, want ik heb al 4 of 5 kills zonder dood te gaan. Wow. Mijn mama zou trots op mij zijn. Niet normaal. Daar komt er nog een. Hopzakee, 6 kills. Lekker dan. Zie zo, man. Ik moet me niet eens opwarmen. Ik moet niet eens trainen voor de nieuwe Call of Duty. Ik heb gewoon de skills altijd in mij. Kijk, daar is nog eentje. Achter die boom. Kom eens tevoorschijn, kerel. Ah, daar. Ah, ja, die heeft mijn kill gestolen, die paljas, joh. Wat een sneeuw, joh. Dat was mijn kill, joh. Hola. Hopzakee. Nog een killetje erbij. Nog eens eventjes herladen. Hier overkruipen. En kijken. Harder. Nog meer enemies zitten, nog een kill. Daar is een teammaat die even gerevived moet worden. Ik help u even volwassen. En mijn team heeft bijna verloren. Mijn team heeft bijna verloren. Hoezo, man? Ik ben pas in dit spelletje gekomen. Hoezo gaat de match nu al gedaan zijn? Hey, joh. Wat een zever, joh. Wat een zever. Kijk, het is al gedaan, joh. Ik zit er pas in. Het is trouwens nog niet geconfirmed, maar waarschijnlijk is er in de nieuwe Call of Duty geen Battle Royale. En I don't know, langs de ene kant vind ik dat spijtig, maar langs de andere kant is dat misschien ook... Wat, joh, van waar? Doe eens normaal, joh. Maar langs de andere kant is dat misschien wel goed, want dan kunnen ze zich meer focussen op de gewone multiplayer, op de campaign, et cetera. En er komt ook een gewone multiplayer game mode met... Ai! 100 spelers, dus op zich... Ik klaag niet en ik heb hier 2 mooie killetjes van mensen die van niks weten en niet achter zich kijken. Daar liep er nog een. Nee, ik spijste gewoon een beetje. Daar is er nog een. Nee, die is al dood. God, non de Jew, ik wil nog meer kills, joh. Aha, daar eentje. Hopzakee. Nee, dat was scheef. Dat was niet zo scheef, dankjewel. Daar loopt er nog een. Hopzakee, die is ook dood. Daar nog een. Ai, gemist. Hopzakee, die is ook dood. Let's go, daar nog een. Net niet dood. Ai, en ik word beschoten. Najee. Ik hoop gewoon dat ik in die nieuwe Call of Duty gewoon die oude... Allee, joh. Die oude Modern Warfare vibe kan terugkrijgen met die nieuwe elementen. Die iets realistischere elementen voor een totaal nieuwe Call of Duty ervaring. Dat zou gewoon geflipt zijn. Dat zou mijn droom zijn. En het zou echt geweldig zijn als die game gewoon iets meer dan 3 weken interessant blijft voor mij. Kom op. Allee, joh. Tegen zijn gat. Hopzakee, nu is hij dood. Van waar schiet er nog een? Ik zie hem niet. Aha, vandaar. Hopzakee. Nee, joh. En ho, joh. Mijn team heeft weer verloren. Allee, joh. Die tweede was toch gewoon kraak? Die heeft hij gewoon gerevived of wat?
Hopzakje. Nog eens. Kom tevoorschijn, kameraad. Hopzakje. Nee. Hey joh. Kom eens terug. Joh, wat is dat? Wat zijn dat voor manieren? Ik schiet ene dood, die wordt gerevived. Ik schiet de ander tegen zijn kont. Gaat niet dood. Oh joh. En nu begint die kerel te schieten. Doe eens even heel rustig, joh. Hopzakje, die is nog dood. Nu ben ik ook dood. Wat ook helemaal geweldig is aan een nieuwe Call of Duty is dat alle maps, alle DLC normaal gezien, volgens hun woorden, helemaal gratis gaan uitkomen heel het jaar door. Dus dat is nog nooit geweest in Call of Duty. Dat is super top. Wat andere is dat nog nooit geweest is in Call of Duty en ook super top is, is dat het volledig cross-platform is zoals Fortnite. Dus je kunt met Xbox, met PlayStation en met PC samenspelen. Dus ja, dat is gewoon, ja... Ja, helemaal geflipt. En ho, joh, voor de derde keer op rij verliest mijn team, joh. Wat een zever. In ieder geval, laat me weten in de reacties of jij hyped bent voor de nieuwe Call of Duty. En dan zou ik zeggen, bedankt voor het kijken naar deze video. Laat een like achter als je het leuk vindt. En tot de volgende. Ciao.